geschreven hebt voor de maand van de filosofie. Die is normaal in mei, maar door corona... April. In april en door corona verschoven naar juni. De Kinderen van Apate is het dit of een uw essay over leugens en waarachtigheid. Wie is Apate? Apate is een godin die toen Pandora haar beruchte doos opende, ontsnapte Apate en heel veel ellende samen met haar. Ze is de godin van de misleiding en de verleiding en ook het symbool van de leugen. En was ze jou al bekend, Apate? Nee? Maar ik had het ook gelezen. Ja? Ik wist het niet, nee. De misleiding dus. En ik heb voor die titel gekozen omdat wij nu veel over de leugen praten in de politiek of in de media. Maar eigenlijk, leugens zijn altijd onder ons geweest. Vanaf dat je mensen samenbrengt, van in welke eeuw dan ook, werd er gelogen. Wij zijn allemaal kinderen van Apate, haar kleinkinderen. Maar het is niet omdat leugen onder ons is en dat we altijd hebben gelogen, dat we niet kunnen stilstaan en even analyseren, wat is dan nu de leugen? En is het altijd fout om te liegen? Of kan een leugen ook soms positief zijn? Maar mag ik beginnen met de vraag, bestaat de waarheid? Dat is een heel moeilijke vraag. En toen ik uitgenodigd werd om het essay te schrijven voor de maand van de filosofie en ik wist dat het waarheid was, dan dacht ik meteen, dat is eigenlijk een vergiftigd geschenk. Want dat is een van de moeilijkste thema's in de filosofie. Iedereen is er naar op zoek. Het is echt de heilige graal van de filosofie. Maar het is heel moeilijk te vinden. En je hebt ook zoveel theorieën over waarheid en de waarheid. Het wordt ook vaak ontkend dat het bestaat. Ja, het is moeilijk te vinden hoe je de waarheid kan definiëren. Ja, er zijn verschillende theorieën daarover. Maar waar ik ben uit begonnen, is ook uit onze tijden. Wij denken in de alledaagsheid dat waarheid tegenover de waarheid staat te leugen. En vandaar dat we ook over post-truth-tijden zijn beginnen spreken, met alternatieve waarheden en al die leugens. Nu, in het essay probeer ik aan te tonen dat eigenlijk het tegendeel van waarheid niet de leugen is. En dat je dus kan al liegend toch de waarheid spreken. Daarvoor haal ik Sartre aan om dat uit te leggen. Dat iemand wou liegen, wou misleiden, wou de ander op een ander been zetten en toch onwetend de waarheid heeft verteld. Dat is een heel mooi voorbeeld uit het boekje. Misschien moet je het vertellen, want dat maakt veel duidelijk. Is dat het boek De Muur? Het is De Muur van Sartre en dat speelt zich tijdens de Spaanse burgeroorlog af. En Ibieta, een gevangene, die zit in de gevangenis en die heeft zich eigenlijk met het lot verzoend dat hij 's morgens gefusilleerd zal worden. Maar hij wordt toch uit de rij gehaald. En ze zeggen van, kijk, je kunt je leven redden en je kunt een eerlijke berechtiging krijgen op voorwaarde dat je je goede vriend Gris gaat verraden, waar die zich bevindt. En Ibieta die had zoiets van, ik wil dat eigenlijk niet doen. Die had zich al met zijn dood verzoend. En hij heeft gezegd, hij bevindt zich op het kerkhof, wetende dat hij zich ergens anders bevond. Wat gebeurt er? Hij liegt. Maar wat blijkt, hij heeft eigenlijk de waarheid verteld. Gris had zich op het kerkhof verborgen en werd dus daar doodgeschoten. En daar rijst de vraag, kan je dus al liegend de waarheid vertellen? En Ibieta heeft dat dus gedaan. Dus ben ik verder op zoek gegaan. Maar wat maakt nu de leugen tot een leugen? Het is niet meer gewoon de feitelijke bewering of daar de correspondentie mee hebben. En een leugen is om te beginnen al moreel heel ambivalent. Het is niet altijd fout om te liegen. Een leugen kan ook moreel goed zijn. Leugen om bestwil? Bijvoorbeeld, die zijn nog klein. Een leugentje om bestwil is niet noodzakelijk een moreel kwaad. Maar ook, denk maar aan de Tweede Wereldoorlog. Als de Gestapo voor je deur staat en ze vragen jou waar bevinden zich Joden en je zegt ik weet het echt niet, dan is dat wel een goede daad dat je stelt, al liegend. Je wilt misleiden op dat moment. Dus een leugen is moreel ambivalent. Dat vergeten we vaak. Wij zijn direct, als wij ergens merken met een factchecker bijvoorbeeld dat het niet correspondeert, dan ben je een leugenaar en dan ben je slecht. En daar zou ik toch al voorzichtigheid voor willen. En een tweede, de leugen, tegendeel is dus niet de waarheid, maar onwaarachtigheid. Waarom doet iemand een bewering? Wilt hij u misleiden? Wat is de bedoeling van iemand? Mag ik een voorbeeld uit... actualiteit is het al niet meer. De eetaflegging van president Trump in januari 2017. Daar hebben we de beelden. Rechts is Trump, links is 4 jaar eerder Obama. Maar de entourage van president Trump sprak tegen dat er bij Trump minder volk was dan bij Obama. En dat deden ze zo. This was the largest audience to ever witness an inauguration, period. Both in person and around the globe.
Why did he do that? It undermines the credibility of the entire White House press office No, on it day doesn't. one. Don't be so overly dramatic about it, Chuck. You're saying it's a falsehood, and they're giving Sean Spicer, our press secretary, gave alternative facts to that. But the point remains. Wait a minute. Alternative facts? Look, alternative facts are not facts. They're falsehoods. Ja, liegt Trump? Wel, het is heel moeilijk voor mij om op die vraag te beantwoorden. Ik denk wel dat hij liegt, maar om dat precies te weten, zouden we in Trump zijn lichaam bijna moeten zitten en weten wat hij weet op het moment dat hij heeft nu wel de uitspraak niet gedaan, maar iemand anders. Maar stel dat Trump omringd wordt door allemaal mensen die hem zeggen dit is de waarheid en hij gaat naar buiten en zegt dit is de waarheid. Op dat moment liegt hij niet. Stel de oude Grieken van vroeger, die geloofden in goden en halfgoden, dat waren geen pathologische leugenaars. Als iemand vroeger zei van de aarde is plat en die geloofde dat de aarde plat was, dat was geen leugenaar. Zelfs vandaag, als iemand opgegroeid is in een commune waar iedereen zegt de aarde is plat en je beeldje stond van de aarde is plat en je komt naar buiten en je zegt de aarde is plat, dan ben je niet aan het liegen, maar je bent wel niet de feitelijke waarheid aan het vertellen. Maar de remedie is, tel gewoon de mensen en dan heb je de waarheid. Dan kan je het toch aantonen. Dit is nu een mooi geval waar je het kan tellen en kan aantonen met beeldmateriaal. Dus wat wij met factchecken dan Wat we met factchecken doen, maar er is meer dan feiten alleen. En niet alles laat zich tot statistiek en beelden terugvoeren om te weten wat de waarheid is. Maar als ik het goed begrijp, is waarachtigheid eigenlijk belangrijker dan de waarheid. Waarachtigheid wordt onderschat en ik vind het wel dat het onmisbaar deel is voor je een oordeel kan vellen of iemand fout of al dan fout is of slecht is bij het stellen van een uitspraak. Maar het is op geen enkele ogenblik dat ik tegen de waarheid ben of de waarheid achterhalen niet belangrijk vind. Integendeel zelfs. Ik bouw er ook terug naar op. Als je waarachtig wilt leven, kan je niet zeggen ja, de aarde is plat en ik trek het me niet aan. Je moet je aantrekken. Als je in waarachtigheid wilt leven, dan moet je ook kijken wat zijn de feiten. Dus je moet toch terug die koppeling maken. Maar wij zijn heel snel in de media en in ons dagdagelijks leven om mensen te veroordelen. We hebben de feiten gecheckt en je bent een leugenaar. En een leugenaar is slecht. En daar zou ik veel meer voorzichtigheid ook voor willen vragen. Ik denk dat we veel meer terughoudend moeten zijn en vaak ook ons de vraag stellen, waarom zegt iemand iets? Niet gewoon wat zegt hij, maar waarom zegt iemand iets? En dan zullen we al een stap verder gaan in ons dialoog en begrip. Want met feiten alleen en checken alleen kom je er niet. Ja, als CNN zegt, dat zijn de feiten, het is niet dat de achterban van Trump zegt, merci, allez, nu weten we het. Zo werkt het gewoon niet. Is dat ook voor de journalistiek belangrijk? Zeker. Dit is dagelijks leven voor een journalist. Er gebeurt iets, een incident met een bepaald dossier. Je belt naar partij X of persoon en die vertelt je een bepaald feit of bepaalde feiten, een relaas. En je gaat naar een andere partij en je krijgt bijna het tegenovergestelde relaas. Dus je krijgt ieder zijn waarheid. Ja, en dan is het heel moeilijk om te zeggen van wie liegt. Ja, wellicht liegt geen van beiden en vertelt vanuit het perspectief van de twee een stuk van de waarheid. En zet hij dat stuk ook meer in de verf en verzwijgt hij net een ander stuk. Dus het is vaak heel moeilijk als journalist om daar te gaan zeggen van... En de journalisten maken ook die fout. Absoluut. Dat mogen we ook niet vergeten. Het is niet zo... Dat is wat mij een beetje ergert in de laatste jaren. Het is precies of dat de leugen enkel in de politiek bestaat. Maar de media niet. Die zijn altijd met de feiten bezig. Tegenover, laten we eerlijk zijn, de media komen ook niet overeen. Dat is niet zo uitgesproken in Vlaanderen, maar als je kijkt naar Amerika of Polen of grote landen, dan zie je dat die media ook soms tegenovergestelde feiten brengen naar hun lezers. Eigenlijk is het ook een pleidooi voor meer twijfel. Zeker. Ik denk dat wie dat de waarheid lief heeft, moet bereid zijn tot twijfel, zelftwijfel, zelfkritiek. Ook vragen van waar denk ik te weten dat ik de waarheid weet? Op wat steun ik mijn feiten? Ik neem het ook bijvoorbeeld van die media of van die persoon. Stel, ik ga terug naar mijn persoon van de Flat Earth Society in die commune. Mochten die mensen zeggen, maar van waar weet ik dat? Is het omdat mijn mama dat zegt, mijn onkel dat zegt, mijn leraar dat zegt? Hoe weet ik nu dat dat de waarheid is? En wij zouden ook naar onze feiten en overtuigingen zo kunnen kijken van waarom ben ik zo stellig overtuigd dat dit de waarheid is? Misschien moet ik ook eens luisteren, wat zeggen eigenlijk de anderen? Waarom ziet iemand een andere waarheid in het verhaal? En zo denk ik dat wel. Doe mij meteen denken aan een Frans spreekwoord. Le paraître est plus important que l'être.
De schijn is... Maar los daarvan, het is gewoon... De mens misleidt gewoon. Niet rond de pot rijden. Ja. Het is beter voor de dialoog om toch te denken, een uitgestoken hand te hebben naar iemand die anders over zaken denkt. En ik vind dat we dat te weinig waarderen, mensen die anders denken dan ons. Dat is een andere zaak waar ik echt hard voor pleit. Omring u met andersdenkenden. Er is niets zo saai dan u te omringen met mensen die altijd hetzelfde denken als jij. Mag ik nog even terug naar de commissie? Zeker. Het is geen waarheidscommissie, wel een bijzondere commissie. Dan. Wat kan het nut zijn van die commissie? Ja, ik denk... de kolonisatie. Ik denk dat het heel belangrijk kan zijn. Het feit dat er een commissie komt, is al een erkenning dat er een probleem is. En we kunnen wel zeggen, ja, we wisten de feiten heel lang. Ja, de feiten alleen, duidelijk, zijn niet voldoende om te weten hoe we moeten met dingen omgaan. Dat is het wat, maar nog niet het hoe. En ik denk dat het een heel mooie gelegenheid is eindelijk om toch echt eens een federaal niveau zo'n commissie te hebben waar dat de camera's en iedereen mee kan participeren. Dat zijn de feiten. Wat is eigenlijk de schuldvraag? Wat is het trauma? Wat is onze verantwoordelijkheid daarin? Ook een dialoog starten naar de Congolese gemeenschap of zelfs nog verder naar het Hanse-koloniale verleden. Ik denk dat dat heel belangrijk ook kan zijn naar hoe moeten we nu verder gaan daarmee, om in de treinen te komen met ons verleden. Er is nu veel vraag naar die excuses. Ja, moeten die komen, moeten die niet komen? Wat vindt u? Ik vind dat er heel veel schoonheid in excuses zit. Ik denk, kijk maar in menselijke relaties. Als je een ruzie hebt met je man of met je vriendin, wij vinden het echt belangrijk dat iemand sorry zegt. Want dan voelen we dat hij ons begrepen heeft, dat hij echt begrepen heeft, dat heeft mij pijn gedaan. En ik denk... de Belgische staat is een soort rechtspersoon. Niemand vandaag die daar zit treft schuld, maar wel iedereen heeft nog een verantwoordelijkheid. Hetzelfde naar de monarchie. Kunnen we het op dezelfde manier zien? Uiteraard, koning Filip op zich treft geen schuld, maar hij is ook een monarch. En als groot instituut heeft hem ook een verantwoordelijkheid, kan hem ook dat leed erkennen. En dat kan ook verbondenheid creëren. Dus ik zie altijd heel veel schoonheid. En ik vind het heel belangrijk dat het ook niet is slachtoffers en jullie zijn de stoute mensen, jullie zijn de brave mensen. En dat we zo met de vinger van slechtheid naar elkaar gaan wijzen. Ik denk dat dat in groot respect kan gaan naar het Koningshuis, naar de Belgische staat, naar Congo, naar de slachtoffers. Dus ik zie daar een groot, mooi potentieel in. Dat is een goede zaak. Die commissie, de Kinderen van Apate. Ja, dank je wel.